Ja, ik merk dat ik spreek over we. Ik kom zelf uit het oosten, uit Gelderland. Maar ik ben een Limburger geworden, ja. Ja, absoluut. Daar ben ik er trots op ook. Ik ben de coach hier in de keuken. Ik blijf van zijn terrein blijf ik af. Ja. Stress is puur omdat ik wil winnen. Dat heb ik ook totaal niet onder controle. En dat is iets, en hier moet dat wel. Goedemiddag, heren. Een drukke avond, als we 70 couverts hier hebben zitten, 70 gasten. 95% is laaiend enthousiast. En er zit er één gast bij die zegt van, nou, het sausje had ik toch iets anders willen doen. Dan ben ik al die andere gasten die tevreden zijn, ben ik op dat moment vergeten. En dan baal ik dat die ene gast, dan denk ik, waarom? Dus de boor is altijd, het zal niet knappen, maar het is wel gespannen. Dat moet ook. Je moet altijd de grenzen opzoeken. Jong geleerd, oud gedaan, hè? Nou jongen, als je kok wil worden, dan kom maar eens even. Dan kom maar bij Gerlach. En ik heb hem eerst een tijd in de afwas gezet. Even laten voelen wat het is. Dat je ziet in een keuken, iedere schakel is belangrijk. Van daaruit kwam hij hier de keuken in. Ja, een ster krijgen is heel mooi. Daar doe je het voor. Maar een ster verliezen doet heel erg pijn. Ja, die luxe wat ik hier bij Château Sint-Gerlache heb, dat hebben niet veel koks, nee. Dan zitten de koks iedere avond, gaan ze hier de spullen, de ingrediënten halen. En dan maken ze 's avonds, dan koken ze 's avonds mee. Met mooi weer zitten de gasten hier buiten en die zien de koks dus de kruiden plukken. Een gast ervaart dat ook, proeft dat dan ook heel speciaal. En je kunt het onderscheid ook proeven. Je moet eigenlijk de jonge blaadjes hebben. Kijk, ik wil graag de natuur op het bord brengen. Dat is wat ik graag wil.